Hallo, laten we deze video beginnen met een dooddoener. Literatuur mag over alles gaan. Volgens sommige schrijvers is de inhoud zelfs van ondergeschikt belang. Gaat literatuur over het waarnemen, over de stijl of het ritme? En voor de ander gaat het juist weer om de plot. En er zijn er zelfs die beweren dat literatuur vooral datgene is wat er niet staat. Maar voor de meesten gaat het om een combinatie. Heel simplistisch gesteld is literatuur een combinatie van woorden die een effect teweegbrengt bij de lezer. En misschien moet ik dan zeggen een literair effect. En nu zitten we noodgedwongen thuis en verlangen we dus wel naar wat effecten in ons leven, los van de irritaties om huisgenoten, de eet- of drankzucht en het pandabeergevoel. En terwijl de online voorleesactiviteiten niet bij te houden zijn, mensen zich aan die ultieme klassieker wagen, leesclubs De Pest en Decameron op het programma zetten, omdat dat misschien wel iets over het nu zegt en de leestips je om de oren worden geslagen, is het vooral belangrijk om gewoon wat boeken te kopen bij de lokale boekhandel. Goed, dat betreft de lezers. Over naar de schrijvers. Want die zijn gewend om te werken in solitude met wat muren om hen heen. Maar normaal draait de wereld door en zijn zij de uitzondering en biedt het actuele nieuws misschien wat welkome afleiding of misschien zelfs input. Maar die wereld staat nu zo'n beetje stil en het is onzeker wat de toekomst ons zal brengen. En dan kom je er als Saskia Noord achter dat zo'n situatie maar matig schrijven oplevert. En roept Delphine Leconte in een hilarisch stuk op iedereen zijn coronamistbaksels bij zich te houden. Wel, er is helaas het internet en dus kan de verwerpelijke soort dichters onder het mom van verbondenheid en zorgzaamheid zijn of haar coronamistbaksels de wereld insturen. Mag ik u vragen om die misbaksels niet te lezen? Niemand zit nu toch te wachten op literatuur over corona. Het valt me zwaar om mijn naaste te mijden als de pest. Anderhalve meter voelt als mijlen ver weg. De afgelopen decennium regelmatig op een voetstuk geplaatste zanger Nick Cave maakte een soortgelijk gevoel kenbaar in een digitale brief die overigens, o ironie, te interpreteren is als een literaire brief. Suddenly the act of writing a novel or a screenplay or a series of songs seems like indulgences from a bygone era. For me, this is not a time to be buried in the business of creating. It is a time to take a backseat and use this opportunity to reflect on exactly what our function is, what we as artists are for. De oproep van Cave doet daarmee een beetje denken aan een uitspraak van Harry Mulisch uit 1969, dat men zich in oorlogstijd niet moet bezighouden met het schrijven van romans. Maar goed, als al die artiesten onder wie de schrijvers, en ze moeten daar financieel natuurlijk wel de ruimte voor hebben, hebben nagedacht over wat hun functie is en waarvoor ze zijn, dan is er natuurlijk wel weer tijd om te schrijven. En vanaf nu krijgt dit filmpje een beetje een Lidewij Edelkoort gehalte, in de zin dat ik me als een soort trend forecaster ga gedragen. Ik ga dingen zeggen over een wereld die er nog niet is. Ja, dat we echt teruggaan naar de 50e jaren bijna. Er zullen bijvoorbeeld maar weinig schrijvers zijn die hun toekomstige roman willen ophangen aan een epidemie die over een paar maanden alweer onder controle is. Aan een virus waarvoor dan inmiddels een vaccin is. En aan een gek voorjaar waarin we ons allemaal even hebben kunnen bezinnen. Misschien verschijnen er wat complotthrillers en een roman van Leon de Winter. Arthur Chapin heeft overigens een soort omgekeerd edelkoortje door te stellen dat schrijvers zich hier ook helemaal niet druk om moeten maken. Omdat iedereen dit over 20 jaar toch weer vergeten is. Dat kinderen van nu toch ook niet meer weten wat er op 11 september 2001 gebeurde. Op zich best een merkwaardig argument voor een schrijver van historische romans die historische personen en gebeurtenissen uit de vergetelheid raakt. Boeken raken volgens mij alleen maar gedateerd als ze niet meer gelezen worden. En dat staat los van de overeenkomsten met de realiteit. Wat dat betreft zijn boeken per definitie al gedateerd. Ze zijn dan ook geen nieuwsvoorziening. Alsof we de Spaanse Brabander van Bredero niet meer zouden lezen. Want ja, die pestepidemie, dat is toch iedereen vergeten. Het lange leger, van wat ziekte is hij gestorven? Ze zeggen van de gave gods. En even los van de literatuur, ook al ken je een gebeurtenis niet, omdat je deze niet hebt meegemaakt, je leeft natuurlijk nog wel met de gevolgen ervan. Ook al word je na een historische gebeurtenis geboren, je leeft natuurlijk nog wel in een veranderde maatschappij. Maar goed, terug naar de literatuur. Het is dan ook haast geen toeval dat Chapin verwijst naar de aanslagen op de Twin Towers. Die verwijzing is tekenend, omdat de Nederlandse literatuur inderdaad haast geen traditie kent met het incorporeren van het actuele. Dat de Nederlandse literatuur bijvoorbeeld maar weinig heeft gedaan met de aanslagen op Pim Fortuyn en Theo van Gogh op
enkele uitzonderingen na, was dan ook het onderwerp van de Kellendonk-lezing uit 2006 van Joost Swageman. Dat de zelf opgelegde literaire quarantaine tot gevolg heeft gehad dat er in Nederland relatief weinig romans verschenen die zich en stevig verankerden in de eigen tijd en afdaalden in de contreien van de eeuwige vragen naar de menselijke ervaring. Volgens Swageman zorgt de Hollandse traditie ervoor dat schrijvers hun neus ophalen voor literatuur die zich concentreert op de vraag hoe we de wereld ondergaan. Voor literatuur die met die vraag in het achterhoofd het menselijk gewemel en gevroed weet te exploreren en te evokeren. De Nederlandse literatuur draait volgens Swageman volledig op het solipsisme, op de navelstaarderige schrijvers die in hun eigen darmen weggekropen zitten. Maar over het algemeen verkiest men in onze letteren toch een fenomenologie van de kunstleren boodschappentas boven een mogelijk Beloïaans vogelvluchtperspectief van een even cosmopolitische als verdoolde intellectueel op onze postideologische welvaartsstaat. Als tegenbol van de Nederlanders positioneert Swageman in zijn lezing, maar ook in zijn essays, Amerikaanse schrijvers als Saul Bellow, John Updike, ook contemporaine auteurs als Jonathan Safran Foer en Michael Cunningham. En zo'n vergelijking met de Amerikaanse literatuur werd al eerder gemaakt door Ton Ambeek in zijn beruchte essay uit 1981, waarin hij de Nederlandse auteurs opriep tot een beetje meer straatrumoer. De stevige kritiek die Ambeek vervolgens kreeg kun je deels zien als een bevestiging van zijn gelijk, maar kwam ook door de wat onwetenschappelijke vergelijking tussen de Amerikaanse internationale traditie en die van ons eigen kikkerlandje, die vervolgens ook nog eens omzetten in een metafoor. Overstappen van de Amerikaanse naar de Nederlandse literatuur is als het afslaan van een drukke autosnelweg om terecht te komen in een verstild weiland. Ambeek zette Maarten het Hart en Oek de Jong tegenover Amerikaanse giganten als John Irving, Joseph Heller en Kurt Vonnegut. Maar de boodschap was niet dat het Hart en de Jong die schrijvers moesten gaan nadoen, maar dat wij, de Nederlandse literatuur, misschien eens wat meer open zouden moeten staan voor het actuele in onze literatuur. En dat niet gelijk zouden moeten wegzetten als onzuiver en niet literair. Het is een geweldig, schitterend boek met prachtige beelden van Friesland en van Zeeland. Literatuur mag over alles gaan. En natuurlijk zijn er uitzonderingen, die komen straks aan bod. Maar blijkbaar ligt het zwaartepunt binnen de Nederlandse literatuur al best wel lang op de introspectie van de solipsistische laar-poulaar-traditie. Maar als een ware edelkoord zie ik licht aan het einde van de tunnel, die blijkbaar het darmkanaal was van onze Hollandse auteurspoëtica. En eerlijk is eerlijk, dat licht was er misschien al wel een tijdje. Het is niet zo dat we in het pikdonker hebben geleefd. Het is zover. De literatuur heeft zich eindelijk de straat op laten jagen, schreef Ira van Dijk in 2008. In navolging van, daar is hij weer, de Amerikaanse literatuur, meende zij op de Hollandse weilanden een vorm van new sincerity te zien in de boeken van Adriaan van Dis, Nelleke Noordervliet, P.F. de Meester, Charlotte Mutsaars, Marjolein, inmiddels Maxime Februari en haar all-time onderzoeksobsessie Arno Grunberg. En dit beeld werd aangevuld door het boek De Revanche van de roman van Thomas Vaassens, waarin hij dit nieuwe engagement schaarde onder de noemer van laat postmodernisme, waarbij schrijvers zich proberen los te rukken uit het isolement van de schrijver als buitenstaander en contact zoeken met het publiek. Volgens de traditie kwam er een hoop kritiek. Rob Schouten vond het destijds wistful thinking en dat was het wellicht ook. Vooral Grunberg en Februari zijn zich steeds meer gaan profileren als de publieke intellectueel met een bijbehorend oeuvre. Maar dan krijg je dus wel zinnen als deze in je recensie. De kwestie is intussen al lang niet meer of Grunberg grote en mooie literatuur schrijft, maar hoe diep en pijnlijk hij in onze humanistische gemeenplaatsen boort. We moeten vaststellen dat bedenkingen bij literatuur over het actuele nog steeds aanwezig zijn in ons land. Alhoewel er wel wat ruimte ontstond met 9/11 en misschien ook met die new sincerity. Maar we zijn wat verder in de tijd en inmiddels heeft de invloed van de media ervoor gezorgd dat we met veel boeken opgescheept zitten met een persoonlijk verhaal, omdat die zo goed verkopen. Authenticiteit voert de boventoon en die heeft ervoor gezorgd dat de literatuur weer terug zit in dat oude hokje waarbij het maatschappelijke is teruggebracht tot een ervaringsschil van het individu. Een artikel in de Volkskrant dit jaar van Harold Kraak over de hoeveelheid autofictie bij jonge auteurs kun je er ook zien als een soort tegenhanger van de straatfictie die Ira van Dijk in 2008 constateerde. De bal ligt weer aan de andere kant. Die opvallende aanwezigheid van authentieke autofictie doet het ergste vrezen voor de nabije toekomst. Ik maak me dan ook geen illusies. We gaan platgegooid worden met quarantainedagboeken van BN'ers
en met mindfulness, yoga verslagen vol authentieke belevenissen op de vierkante meter. Boeken met grappig bedoeld onmenselijk gedrag over het verlangen naar normaal sociaal contact. Over de gruwelen van het quarantaineleven van een single. De al eerder gemunte term huidhonger werd al gretig opgepakt door Alma Matthijs. Ik vind het zelf nog moeilijk als schrijver om te denken, hoe ga je hier nou mee om? Want het is eigenlijk, de fictie is gewoon realiteit geworden. We krijgen anekdotes over het laatste velletje wc-papier. Het trieste afscheid van opa of oma. Of de eerste keer dat men coronavrij naar buiten komt. Je kunt deze verhalen nu al optekenen. Maar daarmee gaan onze schrijvers het niet redden. Want deze keer gaat het niet om oud nieuws in boekvorm. Maar om een verandering in de maatschappij. In wat onze leefwereld is en wat de huidige omgangsvormen met ons doen. Het grootste gevaar is dat onze literatuur precies dat gaat doen waar ze het beste in is. De maatschappij buitensluiten en ons tracteren op de innerlijke dialoog en strijd. Maar ik hoop dus dat dat deze keer niet mogelijk is. Want als we, zoals Rutte zegt, moeten gaan wennen aan het nieuwe normaal, aan social distancing, aan een nog grotere obsessie met hygiëne, aan een fatshaming ziekte en de kans dat dit soort pandemieën vaker gaan voorkomen, dan heeft dat autonome poëtica of niet invloed op onze literatuur. De verdachte poëtica van het straatrumoer die ik, Gersenspoel, door de Hollandse traditie nu ook niet altijd even hoog had zitten, althans niet bij Nederlandse auteurs. Die poëtica biedt nu wel kansen voor auteurs. Een weg uit die literaire quarantaine met engagement. Een engagement dat niet per se betekent dat een tekst over een bestaande politieke situatie handelt, maar dat de schrijver de grenzen tussen de ik en de ander bevraagt en daarbij de identiteit van de lezer niet ongemoeid laat. En zo simpel kan het zijn. En dan lopen we wellicht tegen het gegeven aan dat de meeste huidige Nederlandse schrijvers daar niet zo goed iets mee kunnen en zullen vervallen in verschrikkelijk zeepkist-engagement of holle pamfletistische symboliek. Nee, we hebben denk ik nieuwe schrijvers nodig die het solipsisme en het individu kunnen en durven te ontstijgen en zo een draai kunnen geven aan de Nederlandse literatuur en ook wat hoop kunnen bieden dat die literatuur zich ontdoet van de quarantaine waarin ze zich begeeft.